Spinaletto, volgende Alp Adria fietsroute tot Tolmezzo. Hier is het wel goed de weg gewijzigd. Hier op de bocht. Mooie kloof. Het stadje. Boven langs. Kijken of dit er gaat werken. De roodblok. Even kijken of we aan de andere kant er ook zo makkelijk langs kunnen. Tolmezzo. Dit is een mooi fietspaadje richting Villa Santina. Tunnel bij Ovaro. Camping naar Ovaro ligt op een heuvel. Steile klim. Dan zetten we de tent neer en dan zien we verder. Inmiddels staan we op de camping van Ovaro. Daar zetten we de tent neer en dan gaan we nog een stukje fietsen de bergen in voordat de onweersbuien losbarsten. We hebben net de tenten neergezet in Ovaro en nu dalen we af en fietsen richting Comeglians. En dan gaan we de Monte Crostis verkennen. Zware klim. Maar misschien zonder bepakking wel te doen. Nou, dit is hem dan. Panoramico delle Vette. De Monte Crostis. Een super stijl weggetje. Waarom doen we dit? Nadat we zijn begonnen te gieten. Het is even een tijdelijke bui. Dan gaan we proberen verder te fietsen. Draai weer om. Nou, we zijn bezig met de Monte Crostis. Het is geschrapt in de Giro. Het te gevaarlijk, te moeilijk, met name deze afdaling, dat is te gevaarlijk. Nou, we gaan het zien. Beetje droog daar. Mooi.
Als we het steilere stuk hebben gehad, komen we bovenop een plateau en worden we overvallen door zware hagelbuien. Mijn rap regenjas is niet geheel waterdicht meer en binnen mum van tijd raak ik helemaal doorweekt en begin ik verschijnselen van onderkoeling te krijgen. Het is op dat moment belangrijk om in beweging te blijven. Wat niet meevalt, omdat het hier om een greffelweg gaat, weliswaar niet zo steil, maar wel helemaal ondergelopen door de regen. Gelukkig begint de zon weer te schijnen zodra we op de top zijn en is de afdaling geasfalteerd, zodat we veilig naar beneden kunnen afdalen. Al met al is het gelukkig allemaal goed gegaan, want het had veel slechter af kunnen lopen. Op de Zonkolang camping. Kijk of de spulletjes nog droog zijn. En dit is de camping in Ovaro op de rustdag, want er worden fikse buien voorspeld. Dus we hadden hier even een rustdagje. Een hele rustige camping. MUZIEK.